In het water van het Waalwijkse zwembad Het Hoefsven behaalde Nederland de overwinning op Engeland na een strijd die tal van records opleverde. Onder andere op de 200 meter schoolslag dames. De wereldrecordhoudster Ada de Haan, in het beeld in de derde baan, behoefde naar mijn meende alleen maar te letten op haar landgenote Betty Heukels. Tot grote verrassing was het echter een Engels meisje, Anita Lonsbrough, dat met groot verschil deze race won. Ze tikte aan na 2 minuten en 50,3 tiende seconden. Daarmee had ze tevens het wereldrecord van Ada de Haan met 1 seconde verbeterd. Op de 100 meter rugslag dames was Ria van Velzen hier in de derde baan favoriet. De zwartgemutste Ria nam als eerste het keerpunt. Snel gleed ze door het water. Maar toch merkten insiders, als Geertje Wielema, dat ze nog niet een nieuwe wereldtijd zou maken. Ria werd eerste. Later slaagde zij er nog in het wereldrecord te verbeteren van Judy Grinham, die er nu als sportjournaliste bij was. In deze gemengde wedstrijd hielpen ook onze heren een handje bij de opbouw van de zegen. Zo werd de 200 meter schoolslag gewonnen door Wiegem en Zonides. Op de 100 meter vrije slag dames ondervond Kokkie Gastelaars in baan 2 aanvankelijk felle tegenstand van de Engelse Natalie Stewart in baan 1 en van het Friese meisje Sita Postumus. Kokkie sloeg die aanvallen prachtig af en deed de 100 meter in 1 minuut en 4/16 seconde. Enthousiast was het applaus voor het sympathieke Schiedamse zwemstertje. De 100 meter vlinderslag dames werd een dubbele overwinning voor Nederland, dat vertegenwoordigd was door Tineke Lagerberg en Ati Voorbij, de Europese recordhoudster. Ati moest haar meerdere erkennen in Tineke, die als een watervlinder op de finish afvloog. Er werd voor haar een tijd van 1 minuut en 13 seconden genoteerd. Tineke Lagerberg kwam ook nog uit in de 4x100 meter wisselslag dames, die mede dankzij de vrije slagsprint van Kokkie Gastelaars eindigde in een glansrijke overwinning van ons viertal, dat daarmee tevens een nieuw wereldrecord vestigde. Het was het mooiste onderdeel van de zwemzegen, behaald op Groot-Brittannië.